Maar Siewert, bijna een overwinning. Bijna, ja. Maar in de blessuretijd ging het mis. En wat ging er mis? Ja, als ik het wist, dan hadden we er wat aan gedaan. Maar ik kreeg een vrije trap tegen en die vliegt erin. Zuur, maar accepteren en toch nog een puntje. Voor jou een mooi begin van 2023. Twee keer gescoord. Zeker, maar uiteindelijk zijn ze maar een punt waard. En we hadden afgesproken voor 3 te gaan. En dat het dan op deze manier fout loopt, dat is zonde. Want de eerste helft speelden jullie prachtig voetbal. Zeker, de eerste helft kwamen we goed de afspraken na. Legden we SCC mooi onze wil op. Wat de trainer bedacht heeft, dat kan perfect uit. De tweede helft lukte het iets minder. En zie daar de gevolgen. Want het was in andere wedstrijden ook vaak, waren jullie in het begin de bovenliggende partij, maar werd er niet gescoord. Ja. En vandaag dus wel, hè? Ja, vandaag wel gescoord, maar ook 3 tegen. En welke van de 2 was de lekkerste? Die laatste, vlak voor rust? Ja, vlak voor rust scoren is altijd lekker. En dan ga je met een goed gevoel de kleedkamer in. En dan wil je dat goede gevoel graag doortrekken. Maar dan krijg je, net als in de eerste helft, gauw een goal om de oren. Dan hou je het nog lang goed vol. Ja. En wat er daarna gebeurt, heb ik al meerdere keren gezegd. Ja. Maar voor jou wel lekker om 2 keer te scoren. Want daar sta je natuurlijk voor als spits. En dat moet je ook wel wat hoop geven voor de toekomst. Zeker, dat is lang geleden. Ik heb er nog niet eerder 2 gemaakt dit seizoen. En, volgende week zorg ik dat ik er weer sta. Want op hoeveel sta je nu? 6? 6, ja. Dus topscorer van Alphense Boys op dit moment? Op dit moment wel, ja. En, daar gaan we aan het eind van het jaar nog steeds voor. Okay.